Ik vond het duurt al wel een noffelijke simmerdag. Oké, er is niet een koeltje, maar er zijn weer erbij. En de temperaturen weer noffelijk. En deze week warm waar, ja. Flink warm waar. Maar ik flinke buien letter in de week. Laat ik het maar even op een berichtje zetten. Joen en vannacht. Droeg, opklarings. Maar er staat er gewoon al meer bewolking. Temperaturen 12 en 15 graden. De legere temperaturen in het oosten, hegere temperaturen in de kustgebieden. De wind uit zuidelijke richting, zwak of matig. En dan morgen, een dag met zinnen, een dag met bewolking, een dag met letterlijk kans op een bui of een buike. Het stelt net al te vol voor, maar het zou hier en daar wel eens even wat wierd willen kennen. De temperaturen passen bij de simmer 20 en 23 graden. De wind uit zuidelijke richting en zuideest en die is zwak of matig. Morgen en nacht is even wat ruim of buiken. Dan zetten we terug naar het fruitsjoch. Op wijze toch wel een temperatuur om het bij de 24 of 25 graden gemiddeld. Wat is het dan in één keer warm, zoel, benauwd. En kans op een buiken misschien nog wel. De zinnen er ik wel even bij. En de zinnen komt ik er vast op tongen. Dan een gemiddelde temperatuur om het bij de 26 of 27 graden. Dan ga je toch weer vol op simmerwarmte. Maar ik die stevige, zwieren buien. Zwieren buien heb ik staan op Vreed. Maar een gemiddelde temperatuur zomaar bij de 24 of 24 graden in. De zinnen is erbij. En als ik het deze week hoe buien ga ik het dus zwieren buien. Maar kon ze op zwieren tongen, hagel, misschien wel wetteroerlijst. En soms ik zwieren winstetten. Ik kom erop rond. Dan met de morgen. Dan weer even in het waarschuwen.